wel leuk dat je fijne bij het fijne toneelstukje vervangen in het hoofd. Joehoe! Telefoon stil, camera aan. En geniet van het stukje. Dank je. Shoot hopeless. Heaven can help us. Maybe she might. Hey. Wie ben jij? Een mens die probeert te slapen. Ja? Maar dit is mijn plekje waar ik altijd voor mijn kat zit. Ja, en het is nu mijn slaapplek. Jouw slaapplek? Dus... Wie ben je dan? Iemand die probeert te slapen. Zei ik al. Zeg ik net. Ik probeer hier altijd te zingen voor mijn kat. Ja, maar vandaag even niet. Echt wel. Nee. Star so still be here. Hey. Stargazing. Zijn er... I still look up. Hey. Wat? Stil. Wil slapen, dan moet je niet zingen. Ik zing zo graag. Ja, maar je zingt vals. Zing vals. Zing vals? Nee. Nee? Nee, zing? Nee. Zeker niet. Helemaal niet. Je hebt gewoon kapotte oren, denk ik. Kan maar eens kloppen. Maar ik vind het alsnog dat je vals zingt en ik probeer te slapen. Weet je, Dikkie Dik wordt hier wel een beetje verdrietig van. Ja. En een beetje bang. Ja, dus ik ga wel vandaag op een ander plekje zingen. Ja. Veel succes met slapen. Tegenwoordig overal zingen. Ja. Thank you.
Zo, dames en heren, hooggeëerd publiek. Ik ben Tonio, de olifant. Ik ben hier chef van deze jungle. En ik ga jullie een beetje rondleiden vandaag. Om jullie laten kennismaken met een paar bewoners die hier zijn neergestreken. Dus we gaan een wandelingetje maken. Torop, torop, torop. En dan komen we ze vanzelf wel tegen. Hé. Ja, dit is de schoonheid van de jungle, dames en heren. Hoe heet jij, meisje, met je blonde haar? Ik ben meneer. Je bent Bloem. En vertel eens, Bloem, hoe ben jij hier in die jungle terechtgekomen, meid? Dames en heren, ik heb wel hele grote oren, maar ik ben soms een beetje in de war en dan hoor ik het niet goed. Oké, Bloem, je ouders zijn dood, dat is heel triest, meid. Ik ben zo teruggegaan. Ja, je bent hier toch goed terechtgekomen in de jungle bij ons. Dat is heel mooi. Ik wens je nog veel gelukkige jaren hier, Bloem. We gaan een eindje verder nu. En even kijken of ik nog iemand zie, dames en heren. Ik weet het niet. Ik hoor mijn olifantenoor, hoort dat iets? Nou, een gezoem of zo. Ik weet dat bij eraan komt. Die vliegt hier altijd rond, dames en heren, van bloem naar bloem een beetje over. En dat is bij. Zo, hey bij. Hoe is het vandaag met je jongen? Heb je al veel honing verzameld? Oh nee, ik zoek juist eten. En je zoekt eten, maar ik dacht dat je honing had. Maar goed, ik weet nog wel een paar orchideeën voor je. Die zal ik voor je. Ik zal je er mee naartoe nemen. Oké. Okay. Klim maar op mijn rug. Oké. Dan gaan we verder, dames en heren. Pijn zit op mijn rug nu. Dus kijken of ik nog iemand zie. Ik geloof dat ik daar paars klaar in de vet. Dat is de knie. We noemen ze paars, want normaal heeft ze een mooie paarse jurk aan. Maar vandaag is die uitgetrokken. Ik denk dat paars staat zwemmen. Kan het wat stiller? Ik probeer je te slapen. Wat hoor ik nu weer? Daar ligt een of andere jonge man of een berenvel geslapen. Een of andere ik geloof het. Oké, hoe heet je? Sjan. Ik probeer te slapen. Oké, ik zal proberen een beetje zachter te praten. Dus dan slaap zacht, jongen. Paas, duik jij maar lekker in de rivier, meid. Heeft die jongen ook geen last meer van jou? Nou, dames en heren, even kijken of ik nog een bewoner van de jungle zie. Dit is Elsa, dames en heren. Dat is de sprookjesprinses van onze jungle. In een mooie groene jurk. Elsa kan toveren namelijk. Vertel jij eens iets over je toverkunsten, Elsa. Ja, ik kan toveren van alles. Van ijs. Van ijs. Als het maar van ijs is, dan kan Elsa dat allemaal toveren. Ik had een unicorn van ijs net overhoofd. Een unicorn van ijs, dat is heel bijzonder. En ook een ijskasteel, daar woon ik. Ah, maar je bent daar verhuisd, heb je me verteld. Ja. Ja, en nu woon je in de jungle, dus dat ja, is... Ja, ik vind het wel een beetje warm. Ja, oké. Dus misschien kun je ooit een keer... Ik ga dit overhoofd. Oké, goed. Nou, dames en heren, ik weet niet of ik nog een andere bewoner zie. Daar komt Assepoester tevoorschijn. Assepoester met
Wat doe jij nou allemaal als je poest? Wat sta je eraan te springen? Ben je schoen verloren of zo? Of zit je strak? Of, Ja, auwoe! Nou, ik weet niet wat deze heeft vandaag, dames en heren. Maar, het kietelt in je schoen, dan moet je hem uittrekken. Ja, ik ga uitkijken daar. Ja, oké, doe dat maar. En dan komt, ik zie nou de belhamer van de jungle aankomen springen, dames en heren, Haas. U ziet hem, hij maakt altijd wilde bokken sprongen. Hé, kunnen jullie niet echt zo spreken? Nou ja, oké, omdat jij het bent, jongeman. Dames en heren, wij pakken in, want die jongen daar die heeft last van ons. Kom mee, Haas, uitgespeeld vandaag. Zo. Slapen, slapen gaat boven muziek. Dus... Niet, muziek jawel. Gaat boven slapen. Nee, slapen gaat boven muziek. De muziek gaat boven slapen. Slapen gaat boven muziek en ik heb een goede reden. Want als je slaapt kan je de volgende dag misschien beter muziek maken. Nee. Jawel. Dit is mijn muziekplek. Ja, dit is mijn slaapplek. Al en al en altijd. Ja, dit is mijn slaapplek voor één dag. Dus als je een keertje niet hier kan maar spelen. Maar je mag helemaal niet slapen. Ik zie geen bordje hoor. Dan ga ik een bordje regelen. En dan mag je hier nooit meer slapen. Wat je niet mocht. Oké. Ik voel het niet hoor. Nog zo luidruchtig iemand mijn rust verstoren. Ik ben echt niet luidruchtig hoor. Ja, vast wel. Echt niet. Ja. Wat doe jij dan? Fluister je een liedje? Nee, ik was ook geen nachtmerrie. Ja. Dat deden de rest ook al. Dus wat zou dit verschil zijn? Dat ik jouw nachtmerrie ben? Zie je niet hoor. Weet je wat jij moet? Ik wil zingen. Ik zing niet. Oké, dan blijf je lekker voor altijd slapen. Wacht! Wat zei je er nou net over dat altijd slapen? Je zit hier nu in een nachtmerrie. En je moet zingen. En je gaat de angst overwinnen. Dat is zingen. Ja. En dan word je pas weer wakker. Oké, kun je zien een lied te zingen? Ik heb wel een liedje hoor.
Oh nee, jij weer. Ja, help me. Zullen we samen zingen? Ja. Zo, lezen, mag ik hier nog slapen? Het is niet het woord dat je er niet mag slapen, maar het is wel een liedje. Maar je hoeft niet te gaan slapen. Altijd liedjes zingen. Ja, slaap toch is wel liever. Leuk. Ja. Slaap liever. Ja? Ja. Ja, dan maar met zingen. Wat zou ik gaan zingen? Nee, slapen. Ik viel meer aan. Ga nou maar zingen. Als je niet wil slapen of niet wil blijven, rustig. Zing. Hier. Nacht mee, lekker man. Neem deze even. Ah, wat is het dan? Dan word je wat kalmer. Oké. Ja, want je raakt wel erg van slag nu. Oké. Ja, prima. Wij zingen wel mee, dan helpen we je. Geef jullie het aan, ik ken het. Oké, dus a cappella. Dat betekent zonder muziek. Geef jullie een ritme aan? Nou, zullen we het gewoon proberen? Ja. Oké. You and I, we're like fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. I got the missing pieces of my heart that finally collide. So stop time right there in the moonlight. Cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a hole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn, like a sail in the storm. Without you, I'm just a sad soul. Dat is maar grappig hoor. Slaap lekker. Ik hoop jullie nooit meer te zien. Als je niet gaat slapen, word je wakker in je eigen wereld. Ja, dan zie ik jou nooit meer. Lekker om dat nog even te zeggen. Niet van. Wat een rare droom was dat zeg. Schreeuwen bij je boer pakken. En weg hier voordat het weer zo raar is. Zo, even een